weet wat het is. Het is de eerste waterdichte kerststal ooit. Nou ja, bij de meeste kerststallen zit er al een dagen op. Maar deze is werkelijk van alle kanten waterdicht. Ook tegen slagregens. Zijn ze dan niet een beetje laat? Ja, misschien staat er gewoon het ganse jaar. En de herdertjes, die lagen niet bij nachten, maar die stonden gewoon. Goeiedag. Dag zo. Eens kijken of we een antwoord vinden op de vragen die we hebben bij de familie van Houten. Kom maar eraan, Zene. Oh ja, is er beweging? Goedemiddag, Goedemiddag. mevrouw van Houten. Ja, Wij zien van L1, programma Onderweg. ik weet. Dat kent je? Dat ken ik, ja. Ja? Ja. Mevrouw van Houten, is dat bij jou op de poort? Is dat een kerststal? Ja. Je ziet ook lang gezien, maar de dochter, dat is een verhuizend tijdje een tijd voor het op te ruimen. Maar het zien allemaal ganse kleine beeldjes. En heb jij dat gemaakt? De dochter. De dochter? Ja, want zij had ook een bezichtiging, denken ze. Kampjes. En dus het is verlicht? Het is verleden, maar dat zou ik nog niet doen. Ik wil het niet naar binnen laten, want eerst staat alles vol, dat is een verhuizen. Een verhuizen? Ja, Ziet geen verhuizen of de dochter? de dochter. Ah, de dochter. De dochter heeft het tegenover een hoes, van een scheur hoes maken. Doorvan? Ja, Oh, chic. ja. Ja. Maar dat, huurt het nou bij het hotel of niet? Nee, er is nog 8 meter vuur. De scheur is nog van wie de scheur en daar is parkeerplaats van het hotel. Ah. Hm. Hey, en Dat heeft de dochter gemaakt. Dat is Oh, een ze is- afstudeerproject van de school. Babs? Nee. hey, hallo! Hallo, ja, ik ben iets gefilmd. Oh, maar het is zo'n leuk verhaal. Ja, dat weet De ik. kerststal. Ja, dat is van mijn mama. Mama. Ja. Ja, ik zie het. Oh ja, daar zit wel een film. Mag ik Babs zeggen? Ja, dat mag, ja. Babs, oh wacht, het blauwe uitje wat net waar we de oprit geblokkeerd Ja, hebben. Ja. Wat ik dan tegen Lu zeg, als we nou gewoon eerst even een preutje maken, kind je er nou altijd nog bepalen van, Ik ben juffrouw en dan ving ik met pubers in de klas, die, ja, weet ik niet zo goed. ik had je niet gedacht dat je juffrouw zou zien, want dit was ook een afstudeerproject. Dat is mijn afstudeerproject. En ja. nou stond je voor de klas. Ja. Oh, papa is aan het roepen. Oh. Ja, moet ik goed. Maar niet in bed is geen. Nou, goed, ga je lekker naar papa toe. Ja. Dan probeer ik of Babs nog even met me verder wil Ze kletsen. zien nader komen over de beeldjes. Over de keertjes wel. Maar het mama dat bedacht, Nee, het. Ik heb dezelfde. is wel leuk. Hoe komt ze op dat idee? Ik heb ze bij het heigend hart in het los gezien. Nu heb ik ze allemaal bij elkaar gezet. Oké, dus het oorspronkelijke idee... Ik heb het gepikt. Oké. Je hebt het idee gepikt, Ja, maar wel uitgebreid. uitgebreid. Ja. Dat heb ik zelf gemaakt. Ja. Nee, want dan hebben heel veel lui hebben ze nog geloerd gehad. Het is geweldig. En ik ben ervan overtuigd dat als we dit van Babs mogen uitzenden, dat heel veel lui dat ook gaan doen. Ja. Nou, ik denk al dat er veel het hebben gemaakt. Heel veel gemaakt en foto's Het waren gemaakt. wel 3 jaar of zo, hè? Hè? Ja, 3 jaar of zo. 3 jaar, hebben we. ja. Hé, maar Babs, wat voor opleiding is ze gedaan? Handvaardigheid, docenten, Sittard. Ah, oké. Dus de stap vervolgens van de opleiding naar voor de klas kon staan is minder Dus, groot dan dat ik dacht. Nee, dus het waren voor de handvaardigheid docent. Dus het was voor docent. Dus dat klopt. Nou weet ik het van vroeger nog, toen ik zelf op school zat, mijn handvaardigheid, dat was... Aan de ene kant was het heel leuk en aan de andere kant moesten we dan gewoon maken wat de leraar hier woei dat we gingen maken. En
Ja, dat vult het dan als een soort van dwang, hè? Hoe gaat dat tegenwoordig? Nee, Nee, het is geen dwang. geen Ze vinden dwang. het allemaal leuk. Oké. Het zit op de vrije school. Oh. Dus dan zien ze ook vrij om te beslissen van wat ze... nee. Ik doe smeden met ze, hout bewerken, koper slaan. En inderdaad ook beelden in de bovenbouw. Maar Oh. ze mogen hun eigen drieën, maar ze hebben wel het materiaal enzovoort wat ik... Oké, en wat voor leeftijd hebben die... 12 tot 18. Oké. Ja, het klinkt wel vet, want ik heb nooit vroeger mogen smeden en Ja, koper dat- slaan ja. en... Van de zoon van ons, de jongen die wat het totaal hebben, zit nu bij hem op de dingen, op de school. Maar ze gaan opgegeven, kon ze niet dragen, want ze worden met de vuilen allemaal. Ah. Wordt geloerd. En op het laatste moment, 2 of 4 de school begon, sloten ze hem erin omdat er een deel niet komen opdagen. Hmm, En is het ook. dat is dan wel minder. Nee, Ja, maar is nee, dat- want hij heeft Ja. gebeurd dat er niet goed gewoon. Oké. Hé, maar dus het hotel, dat is ook familie van Het u? is de schoonzus, ja. Oké. Ja. Ja, daar heb ze 4 begonnen. Dat is hotel. Ah, oké. En hij heeft er jong een uur voor genomen. En zijn tweelingbroer. Maar En hij is die gestorven trouwens- en dan had mijn schoonzuster toch doorgezet. Dus Ja. Hmm. Is dat lang geleden dat er gestorven is? ja, al een jaar of nu. Ja. 19? 9. 9 à 10? Ja. Ja. Was er gebeurd? Ook kanker. Oh, Met 3 kleine kindertjes. oh hier. Ja. En toch door... Blietropen, huurt ons natuurlijk. Je Oh. huurt ons. Gang even erin. Ja. Ga maar even vertellen wat er aan de hand is. Van hem moet ik het maken. Van pap moet ik het maken. Wat moest De je maken? dingetjes. Echt hoor? Ja. Oh. Omdat ik het ook hou, vond jij toch leuk. Hey, en ik huur van mam dat ze Het doorgaat wordt het wonen. volgende project. Ja, Dus- daarom ben ik aan het verhoezen. Zie niet zo goed. Ja, nou ja, als ze gaat verhoezen, trekt ze niet in beste Nee, grij aan. ik Hè? kom net van de RD4 af, dus ik heb Oh, dat gaat dingetjes ik heb weggebracht. weg moeten brengen, ja. Maar Ja. verhoezen, kent ze er al in dan? Nee, dat kunnen we nog wel. Wat Maar ga ik je, moet al van alles inbrengen. maar dan ga je dus in een scheur wonen? Ja. Wat ga je er allemaal mee doen, Babs? Ik mag niet veel doen, Nee, omdat want het dat- monumentenzorg is. Ja, het Want- blijft zo. Maar het werd gans opnieuw, maar het blijft zo uitzien wie het er nu uitziet. Maar dat is toch niet erg geval? Nee, Want dan ga je in een vakwerk scheur wonen. dat is, ja, ik woon nu ook in een vakwerkhuis, dus dat blijft zo. Hè. Het wordt niet anders. Ja, het wordt wel groter. Ja. Maar we zien bij slot, wie is dat nou? Per slot van rekening zien we in het vakwerkdorp Mechelen. Ja, maar ik woon nu in Iepen, dus dat is ook vakwerk. Hè. Oké, ja. Maar waarom noemen ze Mechelen dan het Ja, vakwerkdorp dat Mechelen en toch Iepen het niet? schöner is. Hè. Al dus de in Mechelen geboren en getogen Babs. Ja, ik kom weer terug. Ja. Ja. Maar dan wist ik eigenlijk ook wel op deze plek. Ik ben naar Bummerdo gewoond en toen hier. En Ja. nu woon ik naar daar. Ja. Goh, die kunst nog eens ergens. Ja, nee. Globetrotter. Maar dan was die bus dus opgegroeid in een het hotel. Ja, ja. Wie was dat? Als kind? goed. Altijd weer andere lui over de vloer. Altijd lui over de vloer, ja. Ook vriendjes en vriendinnetjes om mee te Maar- spelen. Ja. Maar het te doen, hè. Leuke jeugd gehad? Heel leuk. Ja? Ja, ja. Papa en mam worden er ook immer. Ja, maar ze worden ook immer aan het werk, Ja, maar denk ja, ik. ze worden er wel, hè. Ja. En volgens mij hebben ze een goed contact met die Nou, ouders. immer, ja. Ja. Gelukkig wel, hè. En gelukkig dat ze er nog allebei zien. Dat ook nog. Ja. Hoe is het met pap? Ja, dat had een hersenbloeding gehad. Dus ze zit al 13 jaar in een rolstoel. Oh. Ja. Maar is het nog dezelfde als vroeger? Af en toe. Af en toe. Ja.
Ja, soms veranderen die dan natuurlijk. hè? verandert, maar het is wel nog hetzelfde. Oké. Jo. Is dat ook een reden waarom ze een beetje dichtbij Ja, dat blijft? ik waar. Ja, en ik moet iedere dag komen helpen, dus dan is dat handig. Ja. Wanneer is het klaar, Babs? Ik hoop over een jaar. Echt hoor? Ja. We gaan beginnen volgende week of zo, denk ik. Hoop ik. Best ze zelf ook een beetje handig. Ja. Moet wel, hè. Nou ja, Misschien het niet lukken. handvaardigheid zou je eigenlijk betekenen van de kans wel wat met de handjes. We doen ons best, hè. Leuk project. Ja, dat is het sowieso. Maar wel spannend. Want? Ja. Het is niet niks, hè. Nee. Dus. En verandering, kinderen, is ook spannend, hè.